kom je vanuit de drukte in de stad, hoewel dat hier best nog wel allemaal meevalt, kom je hier in alle relatieve rust. Zo, nou, wij zijn vanuit Mascleta, hebben daar nog even gezellig een klein feestje gevierd. En met andere mensen daar nog een tijdje staan praten, een paar drankjes gehad in een volle zon, dus dat was super lekker. En vanuit de Mascleta zijn we teruggegaan hier naar ons appartement. En hebben wij nog eventjes wat zoetigheden meegenomen, heb ik net natuurlijk eventjes laten zien. En wat we voor vandaag op het programma hebben staan, dat is wel weer super gaaf. Het is nu 4:15 en om 9:00 is er vanavond een Mascleta. En dan niet behorend bij het stadsprogramma, maar een buurtmascleta, dus van het straatprogramma. En daar gaan we naartoe. Dat is redelijk in de buurt van waar wij vorig jaar ons hotel hadden, dus richting strand. En ik heb ook wel een klein beetje vermoeden waar dat is, maar dat gaan we straks wel zien. Die is in ieder geval om 9:00, dus het zal ook wel weer een gezellige boel worden, denk ik, met ja, van alles voor die tijd. En we willen nog ergens voor die tijd gaan eten. En eventjes van een... Of misschien na die tijd, dan moeten we maar eens eventjes kijken. En vanuit daar hebben we, ten zuiden van de binnenstad, hebben we om 1:00 vannacht hebben we nog weer een buurtmascleta. Dus daar willen we ook weer naartoe. En dat zijn dan Mascleta Nocturna's. In tegenstelling tot die van vanmiddag, waarbij er overigens ook best wel heel veel kleur te zien was, is de Mascleta Nocturna is dus heel veel siervuurwerk en dan ja, ook een kooi waarbij die stevige knallen de hele tijd doorgaan, maar is er ook heel veel siervuurwerk te zien. Dus dat is wel weer heel gaaf. Dus ja, dat vult onze avond waarschijnlijk wel weer, want de afstanden zijn natuurlijk ook te overbruggen. Straks vanaf hier de bus pakken en dan gaan we richting de wijk in de buurt van het strand. Nou, dan moeten we daar maar eens even kijken waar we daar allemaal weer gaan beleven. Maar er zal een falla erbij zijn. Oftewel is een groot beeld en gezelligheid en alles erop en eraan. Eigenlijk zoals het hier bij elke vereniging gaat. Dus dat is super gaaf. Dus we hebben een super leuk programma voor vanavond. We zijn er nog lang niet zat van. We gaan die kant op. We zijn inmiddels met de bus zijn we naar die wijk heen gegaan waar we dus over hadden. Weet je eigenlijk hoe deze wijk heet? Of weet je niet? Nee, ik weet het niet. Dus vlak bij het strand. Ja, nou, dat had ik in ieder geval eigenlijk ook al gezegd. En ja. Wat een goed teken is, ja, alles staat hier alweer klaar. Hoewel het eigenlijk pas vanavond om 9:00 is. Ja. Maar goed, we gaan ons hier in de buurt wel eventjes vermaken. Ayora of El Cabanyal El Kaya? Ayora. Lijkt Ayora te zijn. Maar het is dus vanavond om 9:00 een buurtmascleta. En ze zijn nog een beetje bezig met de opbouw, dus het is altijd wel eventjes leuk om te kijken. En dat doen we eigenlijk tot nu toe in ieder geval
hebben we vaker gedaan. Dat je wel eerst even gaat kijken of alles er staat. En ja, er zijn ook wel eens sommige die gaan nog niet door en dan ja, nou, wij halen het dus van Vallas Festival. En ik moet eerlijk zeggen dat het tot nu toe allemaal overheen kwam. Ja. Dus dat is echt super. Dus als je info nodig hebt, ja, daar kun je eigenlijk de alle shows kun je daar wel vinden. Maar goed, het is nu denk ik 17:15 of zo. Dus we moeten ons... We gaan ons hier in de buurt nog eventjes vermaken. Maar ik vind het wel eventjes leuk om de Maasgeta eventjes te laten zien. Daar liggen dus de dozen met siervuurwerk, zal dat zijn. We hebben hier de mat. Natuurlijk niet zo groot als in het centrum op het gemeenteplein, maar het is wel zo dat die hier super dicht op staat. Dus het gaat. Zeker. Als het moet dan, het is, het is zo dichtbij hier zo. Als je hem aansteekt dan wordt hier één drama, ben ik bang. Maar dit ziet er goed uit. Kijken bij de kooi. Het is eigenlijk een hele kooi natuurlijk. Nou ja, dit zijn dus de knallers. En dit zal vast ook weer één spektakel zijn. En zeker omdat je hier tussen de flats zit, ja, dat gaat gewoon gigantisch. Maar meneer daar, die is dus nog druk bezig met de opbouw. Nee, ik hoor je zeggen, dit is niet zo snel als was op het plein hoor. Nee. Wat hier de hoofdmoot is eigenlijk de Maasgeta zoals die hier hangt, die zorgt voor de dreunen. En daar heb je dan hierboven het siervuurwerk. Ja. En dat dreunt ook behoorlijk, kan ik je vertellen. Let's hier. En ik zie helemaal aan het eind staat er daar nog zo'n zwart ding. Ja. Dat denk ik ook, ja. Dat zal wel een beetje richting het einde gaan, denk ik. Ja. Maar goed, er wordt nog hard gewerkt om het hier voor elkaar te maken. En we komen hier, denk ik... Nou, het is nu bijna 6:30. Ja, ik denk dat we hier, ja, ietsjes eerder misschien. Ja. Uurtje of 7 moet we weer even terug zijn. Denk uurtje ik. Of? 7. Of 7, 8. Uurtje of 8. Uur van tevoren? Ja. Meestal is dat vorig jaar gebleken dat niet heel erg nodig is. Ja, nou. Mooi even zien. Mm-hmm. Komt vast goed. Nou, dan gaan we eerst even kijken. We zitten hier eventjes in de buurt van waar we net waren, van de Maasgeta. We zitten hier net om het hoekje en we nemen eventjes wat te eten. Dus een beetje naar gebruik van hier een klein hapje. Kevin heeft iets van een pannenkoek. Een crêpe met ijs en chocola. En ik zelf ook, maar dan met ham en kaas. Dus eigenlijk is wel fantastisch, maar dan als pannenkoekvorm. En Marloes heeft een Oh nee, een stukje pannenkoek. Dat was met tonijn. Dus die, ja, tonijn, oh ja, en pijnboompje. Dat is wel even leuk om te laten zien. Dat was heel lekker. Oh, ik zal veel te snel gegeten. Ja, zal in plaats dat je nou even wacht. En we hebben allemaal even een lekkere cappuccino. Dan kunnen we hopelijk daarna nog eventjes weer door. En wat we dan echt met avondeten doen, of je doet gewoon vanavond nog een keer.
klein is, ja, dit wordt. Maakt ook helemaal niks uit. Nee, wacht. Hoef je niet zo over na te denken. Hoe probeer jij dat even? Lekker hoor. Het is altijd lekker hoor. Ja, dit is wel echt een beetje meer dan smaak. Ik ga gauw eten, maar dadelijk haalt Marloes bij mij ook de pannenkoek van het bord. Ik eet alles op. Ja, dat vind ik ook. Hier aan zitten, Marloes. We zijn eventjes vanuit de wijk en vanuit de koffietent waar we net waren, zijn we even naar het strand gelopen. Want we hebben nog wel even wat tijd te overbruggen. Voordat we om 9 uur weer terug moeten zijn in de wijk. En we willen er zo rond 8 uur, kwart over 8 willen we er zijn. En het is nu 7:10. Wij lopen ook gewoon sneller dan, dan Google aangeeft, hè, wandelend. Omdat wij waarschijnlijk iets meer looppas erin hebben. Maar we zijn dus nu bij het strand. En dan waren we, vorig jaar waren we daar natuurlijk ook. Of tenminste sliepen we daar. Sliepen we ergens hier kort achter. En toen was er echt totaal geen mogelijkheid om het strand op te gaan. Want het waaide zo hard dat we echt compleet gezandstraald werden. Maar het is nu gewoon lekker. Hoewel het hier aan het strand is het wel ietsjes frisser dan in de stad. Dat merk je eigenlijk wel direct. Dus we hadden ons voorbereid. Dunne jasjes erbij aan. Truitje. Maar oh, ja, haar is al wel weer aan de waaikant. Een beetje denk ik vorig jaar. Vorig jaar was het veel erger. Toen was het echt alle kanten op. Dus wij lopen nu hier op het strand. En dat is wel eventjes leuk om dat ook mee te pakken. We zouden misschien de rest van de week, hoewel we nog één keer meer hier komen, hier in de buurt. Maar goed, dat is voor later. Dus we gaan eens eventjes kijken. Kevin eventjes met de voeten met water in. Het water ook te fris is. Ja, ik zeg maar wel best zwemmen. Tenminste, mensen willen zwemmen. We zijn eigenlijk voor de zonsondergang net te laat. Ja, maar het is wel mooi met die roze wolken. Ja. Zo. Ja, ik heb het al. Ja, ik ken het al. Voordat ze voor in dat gaat de zon? Nee. Gaat de zon daar onder? Inderdaad, hè? Dat lijkt er wel op, hè? Er zijn wel mensen aan het zwemmen geweest, denk ik. Ja, ja. Althans. In het water en water kan het. Dan kom je vanuit de drukte in de stad, hoewel dat hier best nog wel allemaal meevalt, kom je hier in alle relatieve rust. En als je dus in het centrum zit, heb je totaal het gevoel van, oh ja, daar zit een zee eigenlijk aan de stad vast. Nou, voel eens even, Kevin. Koud? Nou, daar staan we dan. Ja, is het gelukt? Nou, laat eens even zien. Nou, hartstikke leuk. Komt dat door dat aparte licht dat zo... Ja, denk ik. Of zijn we nou heel licht gekleurd vandaag? Niet veel. Maar als we zo een paar dagen zo tussen 12 en 2 in de zon staat. Of wij allebei? Oh nee, lief van jezelf, Kevin. Dat geintje heb ik nou al 3 keer gezien. Alleen maar Kevin die erop staat. Oh, een lange adem van papa. Ja, maar dan kun je wel even iets ervan afknippen. Mooi schoenen aan. Net er vanaf. Wel mooie lucht, hè? Zeker. Ik kan wel even die kant op lopen. Daar zo. En dan lopen we gewoon via die tentjes daar weer terug. Ja. Ik denk dat daar een boot staat, of niet? Want ik zie daar de hele tijd zwarte rook omhoog komen.
Nou, lopen we maar over het harde gedeelte hier. Ja, daar kreeg je dus, Marloes. Ja, weet je wel. Sportschoentjes, het stand op. Ja, dat is gewoon niet meer uitgevoerd, hè. Maar ja, dat krijgen we van die vieze beurt. Vieze beurt. Ja, ik heb er geen last van, maar... Vieze voeten. Vorig jaar stond hier inderdaad ook een wat kleinere, hè? Ja. Maar die is al helemaal af, zie je dat? Ja. Ja, nou wil je inderdaad weten wat er staat, ja. Nou, ik ga eens even kijken op de web. Ieder de mensen waarderen, maar als het gaat om het bepalen van hoe u uw mensen waardeert. Nou, is het een beetje satirisch of is het serieus? Nee, ja, het gaat dus een beetje. Marloes? Naast de Senjaren vertakt in onze molens die herbevestigt dat deze stad een paradijs is. Een beetje over de stad en zo. Ja. We houden ons gewoon nu aan Vallas Festival. Ja.